politie zocht tevreden waarom op het verren van Koninginnedij. Er waren geen grote incidenten, wel een paar vechtpartijen. In Ljout binnen Santje mensen aangehouden voor het versteuren van de Iepenbieren Wadder. Er waren een recordaantal van 130.000 bezoekers in de Frieske Haardstad. Recreanten van camping Skulenborg in Hilpen en de SP in Zuidwest-Friesland maakten mijlkoor bezwiertje en verhoring van de camping. De eigenaar wil in oparbeidje met de gemeente staakcaravans vervangen door chalets. En volgens de bezwiermakers wordt daarbij geen rekening houden met de bestaande gasten. Het wordt nog weekend voordat er zwommen wordt in zwembad Skatsenburg bij mijn naam. Door werkzaamheden op het parkeerterrein binnen elektriciteitskabels en gas- en waterleidingen vernield. En volgens exploitant Ron van Boma is hij net belutsen bij het werk. Het bad hier oors Joert Iepenhien, maar dat wordt nog net eerder als juni. Er komen deze week manifestaties bij de Suvelfabrieken. Dit om vakbonden en werkjouwers het net eens willen kennen hoe een nieuwe CAO. Ze zijn al vanaf februari zo in onderhandeling, maar er leidt nog geen bod dat de vakbonden tevreden mee binnen. Joen en vannacht opklarings en een temperatuur van 9 graden. Monodij droeg waar, maar geregeld wat zinnen en 15 graden.